De uitsturing van het tv-programma Vermist, hoe de vermiste marechaussee Sikko Cuperus het zo'n tips opsmieten. Uit de tips tocht onder oren blikken dat de auto van Cuperus jedersjoen is op het plakje Marem dat de 26-jarige Ljouwert uiteindelijk verdwenen is. De wem van Cuperus die een emotionele oproep aan haar zoon om hem te melden. Boeren protesteren juist bij het provinciehuis in Ljouwert in de gwoorzamonpak van deputaire Johannes Kramer. Om die halve zonen van de moon hebben de boeren trekkers van het provinciehuis delzetten. De boeren binnen het net eens maar het beleid van Kramer. Zij willen meer gwoorzen oud shit te kennen. Het Nederlands kabinet is F-sections in te zetten in de streets in IS. Dat melden verschillende media. Van de middag is er een extra ministerie waarin besletten wordt wat ons land maait was om de militaire acties in Syrië en Irak. Het is op dit stuit natuurlijk van Hokker Vleerbasis de F-sections commerciële, Ljouwert of Volkel. De bestuurder van een scooter is vanmorgen verwonnen rekken bij een ongeluk op het Troelstrawaai in Ljouwert. Het slachtoffer kwam in botsing met een bestelbus en rekken bekniep onder de wijn. De brandwacht had het slachtoffer onder het busje waaihellen. Hij is met onbekende verwondings naar het ziekenhuis gebracht. June en vannacht buien, in het watergebied een krachtige noordwestenwind. Het wordt al vergraden. Morgen is het droog en bewolkt, temperatuur 17 graden en de zuidwestenwind is matig ontkrachtig.